Beste kiekers, we zijn vandaag met Bloemke in Remeun. Het is rustig, maar ik denk dat we vandaag toch geluk hebben dat mensen een Bloemke komen kopen. En we gaan natuurlijk kijken waarom. Waarom kopen mensen nu dat Bloemke? Gaat u met me met? Is dit een Bloemke voor die schat? Is dit een Bloemke voor de vrienden, mam of voor de pap? Is dit een Bloemke voor een lach? Of is dit Bloemke voor degene wat du mocht missen? Voor heel lang. Hallo. Maar vertel eens, jullie gaan met z'n tweeën een bloemetje kopen. En wat is de reden van een bloemetje? Voor verjaardag van de moeder van een vriendin van mij. Die is vandaag jarig. Ga ik vanavond eten. Dat ben jij dus, jouw moeder. Nee. Ik ben het zusje. Ik moest helpen uitkiezen. Ja. En is het gelukt? Het is gelukt, ja. Deze wordt hem. En dat wordt? Tulpen. Mooie bos tulpen. Oké. Nou, dan ik zou zeggen, geniet van de verjaardag. Dankjewel. En je moeder woont in Roermond? In Remond, ja. Melik. In Roermond. Ja, mijn moeder in Remond. Een vriendin van mijn moeder in Melik. Hey, maar jullie hebben volgens mij vrij van school, klopt dat? Ja, klopt. Tot 7 april. Want dan hadden wij ook nog op school moeten zitten. Dat was natuurlijk wel ideaal, maar het is natuurlijk wel een minder leuke situatie, denk ik. Ja, het is leuk, maar je hebt ook niet heel veel te doen. Want natuurlijk, alles is ook dicht. Dus ja, we hebben geluk met dit mooie weer nog. Maar zitten jullie ook niet midden in de tentamens? Of? Nou, ik ben zelf bezig met mijn scriptie. Dus dat is nog even de vraag of dat door kan gaan in april. Dus ik ben nu bezig met afronden. En ja, de mails blijven komen. En we zien wel hoe het loopt. Of het uitgesteld wordt. Of, ja, het is lastig nu. En wat voor opleiding doe je, als vraag maar? In Tilburg, sportmarketing. Sportmarketing? Klopt, ja. Vertel me iets meer, sportmarketing. Ja, nou, ik ben zelf groot voetbalfan. Dus ik heb nu afgelopen half jaar stage gelopen bij PSV in Eindhoven. En daar... Niet de kleinste? Niet de kleinste, nee. Dat was uiteindelijk mijn doel. En dat is gelukt, dus dat is wel helemaal tof. En ja, nou bezig met onderzoek aan het schrijven. En ja, laatste loodjes. Oké, ja. Heel veel succes. En jij? Dankjewel. Ik zit in Amsterdam op school, ja. Dus ik ben nu lekker 2 weekjes thuis weer. Dan kun je 2 weekjes was laten doen, zeggen ze altijd. Ja, heerlijk. En lekker koken, dus dat is ook wel lekker hoor. Hey, en wat voor opleiding doe jij, als ik vraag maar? Ik zit op het Amfi. Dat is een soort modeopleiding. Ah, dus Even heel wat anders, ja. je bent ook veel op het outlet te vinden dan? Nou, ik werk op het outlet toevallig. Maar ik moet eerlijk zeggen, ik kom er alleen voor te werken. Nou dan, ik zou zeggen, maak er een leuke verjaardag van. En ja, doe de groetjes aan je moeder. Ja, bedankt hè. Tot ziens. Even gauw een bloemetje voor de collega rollen. Mocht ze niet verklappen natuurlijk. Hè. Voor een collegaatje. Een collegaatje is ziek. Nee, jarig. Dus gaat gewoon door hè. Dat gaat gewoon door een beetje grotere afstand. Ja, maar niet doet. Ver ga je ook geen 1,5 meter zo hè. Oké, prima. Dus, En kom gezellig voor terug. ja, En je koopt vaker op het station bloemen. ja. Ja. Oké. Dat vind ik leuk. Dat vind ik leuk genoeg. Kan. Ik heb gauw de elektrische fiets van een collega geleend, dus ik wil hem niet te lang maken eigenlijk, als het goed vindt. Want dan wil ik dan eigenlijk niet te lang hebben laten staan. Ik vind het geweldig. Nu kom maar snel de busje en dan ja. Mette, we zijn vandaag bij in de bloemenshop op het station Remeun. Duist u dit fulltime, deze baan? Nu wel. Ik heb momenteel een tussenjaar en dan werk je 4 of 5 dagen in de week inderdaad. En het tussenjaar, ik neem aan van school. En wat voor opleiding? Ik ben vorig jaar geslaagd voor het ateneum en dan moet ik me ergens voor ingeschreven. En wat ga je dit weer? Ja, dat weet ik nog niet, maar ik heb me wel nu ingeschreven op psychologie in Nijmegen. Hey, maar dan werkt ze dus toch in de bloemenshop?
Hè? En waarom een bloemenshop? Het hartstikke leuk werk is. Ja, gezellig met de bloemetjes, altijd vrolijk. En dan best met de mensen bezig best de hele dag natuurlijk. Alleen maar vrolijke mensen. Alleen maar, ja. Meestal wel. Als de bloemetjes zien, dan werd ze direct vrolijk. Mette, waarom kopen mensen een bloemke? Oh, dat kan voor heel veel verschillende redenen zijn. Voor verjaardagen of als er het, voor zelf voor toe in de vaas te zetten, daar komen ook heel veel mensen voor natuurlijk. En hoort u zelf ook wel eens een bloemke? Ik wel, ja. Ik neem ook dat ik voor mam gaat met inderdaad. Die zal heel blij zijn dat ze hier werkt. Ja, die is er heel blij met, ja. Hey, maar wat is die favoriete bloem als ik vragen mag? Oh, dat is een goede vraag. Tulpjes zijn altijd heel leuk. Dat als het tulpenseizoen begint, dat is altijd wel weer heel leuk. Of gerbera's vind ik altijd leuk. Reusjes zijn altijd goed. We zijn altijd benieuwd waarom mensen een bloemke kopen. Ja. En dan vraag ik, waarom koop je vandaag een bloemke? Omdat ik dat leuk vind in ons en gezellig. Dus het bloemke is echt voor jezelf. Ja. En heb je al een idee wat je gaat kopen? Nou, ik heb gekookt nu een kuukske. Een kuukske? Ja, Die bloemen ken ik niet. verpozen. Ah, een kuukske. Een kuukske. Dat zijn geen bloemen, hè? Wat is een kuukske? Ah, hier. Oh. Hier staan de kuukskes. Het gezicht wie mijn mens. Mensen, dat was vandaag het bloemenshop in Remeun op het station. En je weet, we kunnen er oeren over wazelen, maar een bloemke, dat zit alles. Tot volgende week.